Ben je tevreden? Ja, hij is heel leuk geworden. En dan gaat Zetske meestal toch het leukste bijna op plaatsen. En hoeveel likes krijg je dan op zo'n filmpje? Ik krijg ongeveer meestal wel 70.000, 80.000 likes. En als het echt een hele leuke musical is, krijg ik wel echt boven de 100.000 likes. Dat is wel echt heel vet. En hoe ik zo populair ben geworden, weet ik echt niet. Ik deed het gewoon met plezier, ik deed het vaak. En op een gegeven moment maakte ik er per dag 30. Steeds meer mensen gingen me volgen, dat ik echt dacht van, wow, er gaan steeds meer mensen mij volgen. En na een tijdje, ja, toen kwam ik op nummer 1 van Nederland en toen ging het echt heel hard. Oh, na, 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 na. Op Musical.ly maak je filmpjes ongeveer van 15 seconden en daar hoef je niet bij te praten. En op YouTube moet je heel veel praten. Nou, je moet niet heel veel praten, maar het hoort er wel bij. Hoi allemaal, welkom bij mijn allereerste video op mijn YouTube kanaal. Oké, goedemorgen. Ik vind het echt geweldig. In deze video ben ik samen met Elisa. In ons dorp is het best klein, dus daar word ik niet zo vaak herkend. Maar als ik dan echt ga shoppen of zo, dan zie je wel allemaal meiden. Hé, dat is Nina. Hey, dat is Nina. Om nog een superleuke fan tegen hun nog eens wat zeggen. Abonneer vooral op Nina Schot voor zijn kanaal. Ja, mag ik een foto, handtekening? En meestal willen ze ook nog mijn moeder of broertje of mijn vader op de foto. Ik zit nu in groep 8. Dus binnenkort naar de middelbare school? Ja. Hoe denk je daarover? Nou, ik ben wel een beetje zenuwachtig, want ik weet niet wat er gaat komen. En ik denk dat er wel een aantal fans op die school gaan zitten waar ik ook heen ga. Want mijn nicht zit daar ook op en zij zeggen ook dat er best wel mensen mij kennen. Wil je dit gewoon blijven doorzetten als je naar de middelbare school toe gaat? Ja, zeker. Ik vind het heel leuk om het te gaan doen. En ja, dan wil ik het ook wel graag doorzetten. Maar als het natuurlijk echt niet kan, als ik veel te druk bezig ben met school, dan wil ik wel eerst graag mijn school afmaken, want dat vind ik wel heel erg belangrijk.